Hoe vreselijk is het om het water in te gaan? Als je dat dan voelt? Je moet nooit aan het vreselijke denken, je moet aan het vervolg denken. Als je eruit komt, krijg je een geweldige boost energie. We hebben het de hele ochtend over overlast, gladheid, vrachtwagens die van de weg raken. Maar voor Tjalling en Geert is zo'n dag als vandaag juist heel inspirerend, hartstikke mooi. Hè? Dat winter, dan leeft u helemaal op. Ja, helemaal. Dat is de mooiste tijd van het jaar. Als echte Fries hoor je dan buiten te zijn, genieten van sneeuw, ijs, weer, wind. Maximaal 1 minuut. Maximaal 1 minuut. Dus we gaan rustig op een uitademing gaan we nu naar onderen. Dus het Tjalling. Hier zak ik al. Ja. En hoe voelt dit nu? Ja, het is lekker prikkelend. Lekker prikkelend. Ja, Tjalling? Ja. Dan op een uitademing zakken wij met de schouder onder het water. Ja? 3, 2. 1. Zo. Heerlijk. Tot aan de nek toe. Het lichaam heeft even paniek. Het brein zegt ik wil eruit. Maar dan even wachten. Focus op je ademhaling. Dan kom je tot rust. Heerlijk.